No it's really sick. People say they know me, but they don't know shit about me. Mensen zeggen kom ik kwijt dat ik eindelijk die us en die us, but weet ze hoe kom ik die way is? I don't need to explain myself to anyone, cause niemand van jullie weet wat binnen mij aangaan. Mensen schouw om te zaten zoveel perfect is, but situaties het gemaakt dat ik die way is. So if you wanna blame somebody, go and blame yourself. Cause mensen zijn ze omdat hulle zo voelen. Als jullie kak, wat maakt dat ons zo kak met jullie is? Als 2020 zo ik focus op mijn eigenes. Mijn happiness, ko eerst de fuck wie je kan kwaad is.